Tessa. En we moesten even niet deze veel praten. Offside. Ik ben Alweer. Ik ben Tretje. En wie komt uit Harkema? Wat moeten we nog meer vertellen? Onze heiten staan hier op de expo. En je moet mij heen gaan, want het is heel goed. Ja, tuurlijk. Heel leuk. Ja. Nou, we moeten nog ongeveer 24 seconden in praten. En ik val bijna. Want Eerder hebben we nog net echt volle beleefd. Nee. Maar we hebben wel pepermuntjes gekregen. Oeh, lekker. En we gaan een tas krijgen. En, dus ik zal je maar even komen, want het is hier heel gezellig. Bril. Oh ja, en mijn broer en haar neef.